Nou, ik ben hier even op de fiets en als ik het stuk op de sjoeg, dan zoek je twee meisjes met een brommer hier. Dus dan weer wat er aan de hand is. Maar dit is een brommermeisje. Misschien had ze een probleem. Dan kan ik ze daarmee helpen. Het lijkt me sterk, want ik ben geen brommerkenner. Dus maar ja, ik kan dat vragen. Hè? Dat vraag je, dan wordt het sowieso niks. Zit er weer. Nou, goeiedag even. Was een zo'n mooi brommer. Maar je had probleem met het materiaal? Ja, Goeiedag even. Ja, je had probleem met het materiaal? we hebben problemen met de sproeier. Oh. De sproeier die door het net wordt. Je weet nog net helemaal wat het probleem is? Nee, we weten net wat het probleem is. Nee, dat is zeker nog. Maar hou er een beetje door, hoe dan? Dan mag ik hen helpen. Nou, Ik ben erin opgegroeid. best nog filmen? Ja. Ah. Het is een filmpje. Oké. En je meer op paard met z'n beiden? Nou, we zullen even aan het rijden, maar Ja, een toertal. We zijn dan houdt hij in de brommer die houdt op en ja, nog is het moeilijker. Ja, dat snap ik. Je kent ook met trapjes ook. Toch? Ja, maar dat valt jou, hè? Ja. Ik goed over, ja? Ja, hè? Maar even zien, want dit is een Sundap en dit is een Benelli. Benelli, ja. Dit is van jou meneer? Ja. Dit is Ja, van oké. een hele orde hier, hè? Dit is van 83, nee van 63. 60. 63, joh, wel low. Maar je zit er ook reeds uit. Ja, mooi restaureerd. Ja, heb je hetzelfde hier of niet? Je had hem al samen weer. Ja, je had ooit hetzelfde hier? Hey Ruud, hast du een goed vesten? Ja. Nou, ja, we hopen dat het nog goed is. Ja. Het is jammer als je dan pech had, want Dat heb ik wel gezien. dat heb ik wel bezien. Hoor kan je zeggen van we zijn klaar omdat de toertocht mee was. Ja, dat mag weg, maar... Dan weet je nou even wat er aan de hand is, toch? Ja, precies, ja. Hoe sta je dan te kijken? Ja. Ga even nu testen, Ik hè? ga weer aan het proefrijden. Sorry? Dat is weer de bedoeling, maar we zijn aan het proefrijden. Ja, nee, snap ik, ja. Maar doe het laten natuurlijk wel. Raymond. Supersport. Dit draait het, ja. Ja, hè? Die is snel, hè? Wat Hier houdt te snel voor, in mij zou het net rijden, hè? 50 cc? 50 cc, ja. In mij maar 40, hè? 45, hè? Ja. Oh, houden we erop. Zo zei het race monster door bij, maar Kom maar hoor. ja, je komt wel bij gehoord zo? Die komen net op de televisie, hoor. Nee, dat is net op de televisie. Dus ik ga een YouTube kanaal. Ken je dat wel? Oh, Weet ik wel. Oh, bliksem. snel, ja, dat is van de stander. Je doet gewoon klaar voor de kant. Dan weet je er altijd waar is. Ja. Wat nog iemand dan? Nou, we gaan dus nu olieoud en het oordeel en ze hebben naar Burmte. Oh, Dat is de oké. bedoeling. Oh, je kooit burm. Nou, succes hè? Ja. Zullen we dit nou even zien hoe dit staat? Oh, nou dat is... Nou, dat scheelt al. Nou, succes hè? Nee, wat net.